Dave, hoe lang heb je er gedaan over het maken van de cd? Niet zo lang eigenlijk, maar 4 weken of zo. Dat is behoorlijk snel voor een cd. Dat is echt heel erg snel, ja. Maar ja, ik heb natuurlijk ook... we hebben het aan de ene kant wel rustig aan gedaan, hoor. Want ik ging bijvoorbeeld gewoon... uit school ging ik bijvoorbeeld naar de studio toe om het op te gaan nemen. En de andere keer, het laatste nummer bijvoorbeeld, Alles voor mij. Dat was eigenlijk zo, we hadden op dinsdag afgesproken. En in het weekend, vrijdag, zat ik nog op school. En toen had hij mijn vader gebeld, Tom. Ik had mijn vader gebeld. En toen zei hij van, ja, ik kon niet slapen vannacht en ik heb maar een nummer geschreven. Dus toen zijn we meteen uit school, vrijdag. Zijn we naar de studio toe gegaan. Heb je de tekst even laten zien, eventjes doorluisteren en meteen opnemen. Zo snel gaat het. Eigenlijk leer je wel makkelijk dus. Ja, tuurlijk. Maar je leert van alles om je heen. Ik bedoel, je kan van dingen die slecht zijn gebeurd en goed zijn gebeurd, kan je van alles leren. Je kan van alles leren. Hetgene wat ik in de studio heb geleerd is natuurlijk omgaan met die apparatuur. Want ik moet natuurlijk zelf ook die dingen harder en zachter zetten. En natuurlijk met die koptelefoon werken enzovoort. Maar voor de rest, ja, ik zing gewoon. En ik vind het alleen maar leuk om te doen dus. Ik hard in het werk. Ik noem het geen werk. Ik noem het eigenlijk gewoon lol maken. Ik zie het eigenlijk een beetje als buitenspelen. Je moet alleen maar lol maken. Toch? Dan is zometeen die zomer voorbij. En dan? En dan, ja, dan moet ik weer naar school. Dat is natuurlijk, dat vind ik niet leuk. Ik hou niet van school. Echt niet. Ik zit in een sportklas en ik doe VMBOT. Maar dat is iets totaal anders. Dat is wel iets anders natuurlijk, maar ik hou heel veel van sport. Bijvoorbeeld, ik krijg les in hoe ik les moet geven qua sport. Hoe ik gymleraar kan worden. Niet dat ik dat wil hoor, ik doe het voor de extra sport. Maar ik vind het alleen maar leuk om... ik hou van sport, ik zit op voetbal. En ik hou heel veel van zingen. En ik vind het alleen maar fijn om al die dingen te combineren. Wat kies je? Sportdocent, die mag weg. Sowieso, want dat wil ik sowieso niet worden. En bij Ajax spelen, natuurlijk wil ik dat graag. Maar ik ga voor het zingen. Daar ben ik al verder mee. Want bij Ajax, je ziet het... Al die mensen die zitten misschien in de jeugd. Maar heel weinig komen er maar in het eerste. Dus dat kan je vergeten. Maar als je nou mag kiezen tussen het eerste elftal van Ajax en je zangcarrière? Dan wordt het mijn zangcarrière. Ja, zeker weten.